Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6. Welkom bij dit filmpje over 2024. In 2006 hebben de eilanden Curaçao en Sint Maarten een mijlpaal, een logro, in het proces van emancipatie bereikt. Un logro en el proceso de emancipación in 2006. En pregunta, welke mijlpaal is dat? Qui logro ta ese qui? Dat is de vraag. Dus we hebben eerder gezien, Curaçao en Sint Maarten waren kolonies. Curaçao en Sint Maarten waren deel van de Nederlandse Antillen tussen 1948 en 2010. En vanaf voor die 2010 werd Sint Maarten en Curaçao een autonoom land. Dus vanaf 2010 tot nu, teorie, zijn Curaçao en Sint Maarten autonome landen dentro e reino, binnen de structuur van het koninkrijk. E contesta pa pregunta de stress. Ja. In dat jaar werd er afgesproken dat Curaçao en Sint Maarten een aparte status, autonomia, dentro e reino, zou krijgen. E añade a acordar e futura autonomia, pero separado. Dus Curaçao en Sint Maarten werden gescheiden landen, separaat, dentro e reino, binnen het koninkrijk. Dus Curaçao en Sint Maarten, de Sint Maarten, Botemira Enan, en Curaçao, Botemira Akinang, werden autonome landen, ja, Paisnan autonomia, ja, Paisnan autonomia, Paisnan autonomia, pero separa, dentro e reino. En dat gebeurde in 2026. E añade a acordar e futura autonomia separa, dentro e reino. Als je nog het filmpje wil kijken over vraag 12, vraag 10, vraag 11, vraag 9 van het examen van 2024, dan kun je naar deze playlist gaan in mijn YouTube, genaamd www.youtube.com/@meneer Als je wil oefenen met Quizalize, dan kun je gaan naar SISH en dan kun je de code intypen die je daar aan de rechterkant ziet. Ayo, take it out.